Assemblée bestudeert rij- en voertuigenbelasting. Institutionele hervorming en macro-economische aanpak moeten crisis beteugelen. En Turkse president eist overwinning referendum op. Zondag 16 april, goedenavond. Ik wens u vrolijk Pasen. Uw aandacht voor het STVS-journaal. De rij- en voertuigenbelasting wordt bestudeerd in de Nationale Assemblée. De regering is voornemens om deze belasting in te voeren om de staatsinkomsten te vergroten. De invoering van rij- en voertuigenbelasting is al een tijdje een punt van discussie, zegt DNA-voorzitter Jennifer Geeling-Simons. Volgens haar is een DNA-commissie bezig na te gaan op welke categorie voertuigen deze belasting van toepassing moet zijn. Nou, die wet is al een tijdje in het parlement. En we hadden hem een beetje aangehouden in verband met het crisisplan wat werd gemaakt. En een samenhangend pakket toen van maatregelen waar naar gekeken werd. En we hadden hem dus nog niet behandeld. Op een gegeven moment moet je hem wel in behandeling nemen, dus dat is gebeurd. Maar we hebben daarna de verhoging gekregen van de belasting op brandstof. En de Nationale Assemblée, wij ook, we ondersteunen de regering, we weten dat de tijd moeilijk is. We weten ook dat de regering inkomsten moet verhogen, maar we weten ook dat de tijd moeilijk is voor de burgers. En wij hopen steeds, het parlement, zeker ook de coalitie, vraagt steeds aan de regering om de maatregelen zodanig te treffen dat je het geld wat je nodig hebt haalt bij de mensen die het wat beter kunnen missen. En een van de goede dingen van een maatregel als rij- en voertuigenbelasting is wel dat je het kan richten natuurlijk, want je bent niet verplicht om het voor alle auto's in te voeren. Je bent niet verplicht om het even hoog te maken voor alle auto's. Je kunt je misschien concentreren op de grote auto's van mensen met veel geld. Het zijn allemaal mogelijkheden. Of je kan zeggen, ik doe het niet. Ik ga door met verhoging van brandstofbelasting. Maar u ziet, de bevolking houdt niet ervan. Wij ook niet, het treft iedereen. Dus we kijken, het parlement kijkt inderdaad naar maatregelen die beter gericht kunnen worden op de mensen die wat meer inkomsten hebben. En maatregelen die niet een te grote inflatie met zich meebrengen. Dus daarom is het onder vergrootglas. Het te innen bedrag moet uiteindelijk goedgekeurd worden door de Nationale Assemblée. Volgens voorzitter Simons moet de invoering niet te zwaar drukken op het budget van de bevolking. Een van de punten waarover er gesproken moet worden met de regering is als met de invoering van de rij- en voertuigenbelasting de government take op brandstof moet worden afgeschaft. De wet rij- en voertuigenbelasting op zichzelf heeft natuurlijk een zeker verband met de brandstofbelasting. En dat verband is ook een van de redenen waarom het parlement beter kijkt naar die wet. We gaan die wet niet zonder meer gewoon aannemen. Het moet een verband hebben met elkaar. En net wat ik zeg, als je al een verhoging hebt gekregen van de brandstofbelasting, dan moet je opnieuw kijken naar wat je zou moeten doen met de wet rij- en voertuigenbelasting, en dat doet het parlement. Het wetsvoorstel is al in 2016 goedgekeurd door de Raad van Ministers. Institutionele hervorming en macro-economische aanpak zijn nodig om de externe schokken en de crisis te beteugelen. Met de daling van de goud- en olieprijs is de druk op de staatshuishouding groter geworden. De impact op de export- en betalingsbalans is enorm. Ook subsidies van brandstof en elektriciteit leggen een behoorlijke druk op het budget van de overheid, zegt minister Gilmour Hoefdraad van Financiën. Dat de brandstofbelasting die 50 miljoen was in 2015, die ging naar 10 miljoen, 8 miljoen. Maar door de prijskap op de brandstof ging men steeds meer teren op de government. En dit maakte dat we negatieve government die hebben gehad in bepaalde maanden van het jaar. Die subsidie die is er nog. De government take, zoals wij die kenden, 50 tot 60 miljoen
2015, die hebben we ook niet meer. Onze berekeningen met de laatste prijscorrectie, daar praten wij over een take van 31 miljoen per maand. Dat is bijna de helft van de topmaanden van 2015. En tegen de prijzen van vandaag. Dus het is in constante cijfers praat je dus over $4 miljoen vandaag tegenover $15 miljoen die je toen kreeg in 2015. We zitten ook met zeer zware subsidie van energie. Het is al wat teruggedrongen. We praten over 1,5 miljard voordat de eerste prijscorrectie is doorgevoerd. We zitten op dit moment rond een 750, 800 miljoen. Dus het is wat teruggekomen, maar het is nog een zeer groot vraagstuk voor de overheid. Ik heb vanmorgen nog een meeting gehad met de EBS-directie. We hebben naar cijfers gekeken en het blijft moeilijk. Het blijft moeilijk. Naast een korte termijn aanpak zal er ook aandacht besteed worden aan de impact van de crisis op kwetsbare groepen en de koopkracht van de vaste loontrekkers. Volgens Hoofdraad is de hervorming van de elektriciteitstarieven een uitdaging. In onze eerste analyse van de energie zagen we dat 10% van de gebruikers, in feite de grootgebruikers, die waren goed voor 94% van de totale subsidie. Met de prijsaanpassingen in het verleden is het wat teruggebracht naar 64%. Maar zoals men zegt van stop subsidizing the rich. Stop met degenen die het kunnen betalen subsidiëren. Kijk via Subjection C hoe je de kleine man kan helpen. Maar de rest moet gewoon marktconform gaan. Net zoals in elk land, zodra de olieprijs verandert, gaat men het gelijk zien. Begrijpt u? En zelfs in aanpassingen die we hebben gedaan, hebben we heel veel rekening gehouden. We hebben heel veel rekening gehouden met de productiesector. Ervoor te zorgen dat de belastingen daar niet zo hoog zijn in diesel. Zodat de productie het niet kan door laten rekenen in de prijzen. Dus de regering is absoluut niet onderdag bezig. We kijken echt wel naar hoe kunnen wij de kleine man, hoe kunnen wij het grote deel van de bevolking het best beschermen. Er is een structurele noodzaak om de staatsinkomsten te verhogen. Zo is het afbouwen van subsidies onvermijdelijk. In de belastingssfeer zullen er ook maatregelen getroffen worden om de economische efficiëntie te vergroten, zegt Hoofdraad. Een fundamentele wijziging die gaat komen in de belastingen is natuurlijk BTW. We verschuiven van in feite de inkomstenbelasting naar consumptiebelasting. De belasting, de BTW, we zijn heel goed op schema. We hopen dat wij de wet die op dit moment in discussie is binnen financiën zelf, dat wij het heel gauw naar de stakeholders kunnen brengen, dat wij heel gauw met het parlement in discussie kunnen gaan en dat voor het reces van het parlement wij die wet in orde hebben. De BTW zal een verschrikkelijke verandering brengen in het belastingssysteem. De belasting zal voornamelijk gebaseerd zijn op consumptie, op wat je gebruikt. Dat gaat maken dat wij de belastinggever, de echt verouderde belastinggever, beter kunnen doornemen, zodanig veranderen, waardoor de belasting op de inkomsten veel minder wordt. Dus die verschuiving die gaat automatisch plaatsvinden. En volgens de minister zal er verder besnoeid worden in de uitgaven van de staat totdat de inkomsten zijn verbeterd. Vanwege vandalisme was Mungo in het district Marowijne vrijdagavond voor enkele uren zonder elektriciteit. Er is geconstateerd dat er bewust of onbewust een bromfietsketting tegen een hoogspanningskabel in de omgeving Peto Ondro is geworpen. Deze veroorzaakte een totale blackout die ongeveer 1600 huishoudens en bedrijven ruim 3 uren in het donker liet. Eerder dit jaar ontdekte de EBS ook een soortgelijk geval van netschenderij dat ervoor zorgde dat geheel Mungo voor uren spanningsloos was. Vanwege het gevaar dat verwijdering van de ketting in het donker met zich meebrengt, kon pas in de ochtend het kwaad verholpen worden. De EBS waarschuwt de samenleving dat vandalisme aan het elektriciteitsnetwerk niet alleen grote
gebiedsstoringen veroorzaakt en enorme onkosten met zich meebrengt, maar vooral ook dodelijke gevolgen kan hebben. Kapotte of losgerukte kabels zijn altijd onder spanning en kunnen een groot gevaar vormen als deze in contact komen met de omgeving, vooral de mens. De voorbereidingen naar de 53ste avond vierdaagse wandelmars verlopen vlot. Gisteren vonden de laatste inschrijvingen plaats en wij namen een kijkje bij de One Fitness Groep. Juliette Zuiverloon is de trainer van deze groep en zij geeft een beeld van hun voorbereidingen die ongeveer 3 maanden geleden al begonnen. De derde keer. Hoe lopen de voorbereidingen? Goed. Dus hard werken, maar het gaat goed. Gaat goed. Deze groep telt ongeveer 50 leden. Het waren zware trainingsdagen, maar desondanks hebben alle leden zich ingezet. De leden willen dit jaar een bijzonder signaal aan de samenleving geven. Alhoewel er vaak genoeg over het belang van sporten wordt gesproken, zal deze groep het niet erg vinden om nog eens de aandacht hiervoor te vragen. Cindy Rijken is ook een van de trainers bij One Fitness Group. Zij liet ook weten dat de leden zich gefocust hebben op het thema van dit jaar. Tijdens het grootste wandelevenement van Suriname, dat tevens groeiende aandacht in het buitenland geniet. Wij starten altijd op tijd, want wij gaan voor synchroniteit. Alles moet netjes gaan, iedereen moet netjes dansen. Dus we zijn begin februari zijn we aangestart en we gaan echt door tot de laatste dag. Alles het maar een paar dagen voor de AVD gaan we door. Want het moet gewoon een prachtige show zijn wat we gaan neerzetten. Is het zo dat jullie elk jaar dansers hebben? Ja, ieder jaar hebben we een dansgroep. Dus het is een van onze lessen. We hebben Zumba-lessen ook bij One Fitness. Dus we willen laten zien wat we kunnen doen. Dit jaar hebben we ook een stukje Thai Bo eraan toegevoegd. Om dus te laten zien dat we niet alleen danslessen hebben, maar ook andere programma's aanbieden. Echt heel verschillend, van jong tot oud. Ook alle formaten, maakt niet uit. Iedereen is welkom als het maar gezellig is. Dit jaar wordt de AVD van 19 tot 22 april gehouden in Paramaribo. Tijdens de introductieavond van de BVSS 2 weken geleden werden diverse aanpassingen doorgegeven. Zo wordt er dit jaar onder andere extra beveiliging ingezet en ook de medische bijstand wordt ruimer. Tot en met gisteren hebben meer dan 70 groepen met in totaal 3700 deelnemers zich aangemeld. Het thema dit jaar is Gezond leven is een keuze. Vrouwen in Brokopondo zijn met Talking Prince verzekerd van een maandelijks inkomen. Talking Prince is een Surinaamse onderneming met een maatschappelijke impact. Het eerste project dat ruim 2 jaar geleden startte is Oeke, waarbij vrouwen uit het dorp Drepada ondersteund worden om exclusieve tassen te vervaardigen, zegt Zoe Mezas, een van de initiatiefnemers van Talking Prince. Er zit een verhaal achter de vervaardiging van elke tas. Dus wat mijn compagnon en ik doen, wij faciliteren alles qua sales en marketing. En de makers hebben wij zeg maar opgeleid. Ze hadden al ervaring met het maken van spullen. Maar wij hebben ze dus geleerd om die producten te maken, dus waaronder tassen. We zijn begonnen met tassen. En wat we eigenlijk doen is, we brengen zeg maar vraag en aanbod bij elkaar. Dus wij brengen al het materiaal brengen wij naar het dorp en wij trainen de vrouwen, wij faciliteren de vrouwen om die producten te maken. En vervolgens nemen we die producten bij ze af, dus ze krijgen een salaris voor elke tas die ze maken. En vervolgens brengen wij het weer aan de man. Dus wij verkopen de producten, zorgen ervoor dat het bij alle afzetlocaties verkocht wordt. We hebben ook verkooppunten in Nederland. Dus het enige wat de vrouwen hoeven doen is de producten maken. Bij elk product zit er een kaartje bij en waar het verhaal wordt uitgelegd en ook wie de maker is van de tas. En dat wordt gewoon uitgelegd met een kaartje en ook onze social media is daarop gefocust. Dus we maken filmpjes, we brengen in beeld
wat het verhaal is, wat onze filosofie daarachter is, et cetera. Dus we nemen zeg maar de koper nemen we mee in ons geheel, in ons verhaal. Met het ondernemingsproject UKE worden jonge vrouwen versterkt om hun creativiteit te ontwikkelen en hen te helpen aan een inkomen. Het Saramakkaans woord UKE staat voor zijn wij bereid en vertegenwoordigt de positieve kracht van de vrouwen. De op de hand gemaakte tassen en hoofddoeken krijgen een kaartje met het verhaal van de vrouwen. Het gaat om 7 vrouwen uit het dorp Drepada in het district Brokopondo. Talking Prince gaat voor verdere uitbreiding naar nog een dorp. Ook begint Suriname bekend te raken met eigen prins. Om heel eerlijk te zijn hadden we niet echt een doelgroep. Het product is voor iedereen. Maar wat wij merken is dat Surinamers nog niet heel hard lopen voor onze producten. En dat heeft waarschijnlijk verschillende redenen. Omdat onze producten een beetje out of the box zijn. Het is niet doorsnee Surinaams. Dus misschien niet in eerste instantie de smaak van de Surinamers. En misschien dat de prijs ook een rol speelt. Maar wat je ziet in de realiteit is dat het toch de andere mensen aanspreekt. En ja, ons product is nieuw voor Suriname. Want onze producten hebben een verhaal. En mensen zijn nog niet bekend met het idee erachter. Dus wij stimuleren echt mensen om ons product ook te steunen. Want die steun hebben we ook nodig. En het zou tof zijn als onze lokale Surinamers er ook mee weglopen, zeg maar. Naast de ondernemerscultuur versterken in het gebied, wordt ook het creëren van een duurzaam bestaan beïnvloed. Hierdoor worden zij begeleid in het realiseren van korte en lange termijn doelen. De Paramaribo Zoo heeft op eerste paasdag een fundraisingsactiviteit gehouden om voedsel voor de dieren te garanderen. Daarnaast zullen de hokken van de dieren in de tuin worden uitgebreid, zegt Joelle Conrad, ze is marketing manager van de Paramaribo Zoo. Voor haar is het belangrijk dat wanneer de dierentuin overgaat tot het binnenhalen van nieuwe dieren, voedsel en hokken gegarandeerd moeten zijn. Hangt er vanaf wat voor soort dieren, maar meer knogen, wassen, vleeswaren. Dus eigenlijk is het als we bijvoorbeeld, ik geef een voorbeeld, leeuwen laten halen. Wat voor voeding hebben we nodig? Welke voeding kunnen we langer houden? Welke hebben we direct nodig? Dus, en wat we dus langer nodig hebben, dat proberen we dus nu binnen te halen. Om dus zo een heleboel bijeen te hebben, als het ware. Maar het gaat ook om het bouwen van verblijven. We willen de dierentuin aantrekkelijker maken, meer verblijven. En om dieren te laten halen, moeten we kunnen garanderen dat er voldoende voedsel is. Dat de verblijven up-to-date, volgens standaard zijn. En vandaar dat we zijn begonnen met fundraisen voor de dierentuin. Op eerste Pasen gaan de meeste personen naar de kerk. Deze keer is de Paramaribo Zoo opengesteld voor bezoekers. Er zit een gedachte achter, want vanaf nu gaat de dierentuin activiteiten organiseren rondom nationale feestdagen. Het is een gezellige, rustige drukte, zegt Joelle Conrad, marketingmanager van de Paramaribo Zoo. De activiteit waar het vandaag om draaide was het zwembad, dat door donatie is geschonken voor de fundraising. Zwemmen in de zoo is niet vanzelfsprekend. Op dit moment is het gewoon een pretpark. Met als hoofdattractie zwemmen. En wanneer je hoort zwemmen in de zoo, kijkt iedereen vreemd op. Dus vandaar dat we ook zeggen zwemmen is onze hoofdattractie. U hebt die zwembaden gezien. Dat is dan speciaal voor de kinderen. Verder hebben we dan nog knutselen, speurtocht. Waarbij de kinderen dan, als ze de eitjes hebben gevonden, een presentje van ons krijgen. Er is treintje, er is springkussen, de kinderen kunnen popcorn kopen. Er is een clown, DJ, en de clown en de DJ doen dan gezellige spelletjes met de kids. Dus het is echt even gezellig, ontspannen, een andere sfeer op Pasen. Er waren verschillende activiteiten naast het zwemmen voor de aanwezige kinderen en ouders of verzorgers. Kinderen konden stoeien in de speeltuin, vermaakt worden door de clown, lekker eten, als ook de 300 tellende dieren in de Paramaribo Zoo bekijken. Ouders en verzorgers konden in alle rust picknicken en genieten van de natuur in de stad.
De stembussen in Turkije voor het referendum over een presidentieel systeem zijn gesloten en de eerste resultaten zijn ondertussen binnen. Al 96% van de stemmen is geteld. 51,54% daarvan stemde ja, 48,46% nee. Dat schrijven Turkse media. In de Turkse stad Istanbul, waar president Recep Erdogan zijn stem uitbracht, is al bijna 99% van de stemmen binnen. En daar liggen de voorlopige resultaten bijzonder dicht bij elkaar. 48,9% stemde er ja en 51,1% stemde er nee. In de hoofdstad Ankara is al meer dan 96% van de stemmen binnen. Daar is 49,3% van de stemmen tot nu toe pro-Erdogan en 50,7% contra een presidentieel systeem. Ook Izmir speelt een grote rol. Daar is al meer dan 94% van de stemmen binnen en liggen de voorlopige resultaten veel meer uit elkaar. 68,6% rekent er zich tot het nee-kamp en 31,4% stemde ja. In totaal waren in Turkije 55,3 miljoen stemgerechtigden opgeroepen om hun stem uit te brengen bij het referendum. In het buitenland ging het om 2,9 miljoen Turken. Daar is al eerder gestemd. De stemming eindigde vanmiddag met sluiting van stemlokalen in het westen van het land. Onmiddellijk erna begon de telling. Peilingen hadden een nek-aan-nek race voorspeld. Het presidentieel systeem zou president Erdogan duidelijk meer macht geven. Hij heeft inmiddels de overwinning opgeëist, alhoewel de telling nog niet is afgerond. En bij het partijgebouw van de politieke partij PAR in Willemstad op Curaçao is gisteren een brandbom naar binnen gegooid. Het gebouw heeft brandschade opgelopen. Leider van de PAR, Eugène Rugenat, noemde het een terroristische daad. De afgelopen dagen zijn ook billboards van de PAR beschadigd en 3 trailers met reclamemateriaal gestolen. Rugenat ziet het als een georganiseerde aanval op de partij. De PAR is voorvechter van de komende verkiezingen. We staan voor deugdelijk bestuur en onze campagne is duidelijk aanwezig. Wellicht willen anderen ons daardoor intimideren. Volgens Rugenat zal de campagne van de PAR gewoon doorgaan en laat de partij zich niet uit het veld slaan door de aanvallen. Op 28 april zijn de verkiezingen op Curaçao. De Rijksministerraad in Nederland bepaalde onlangs dat die worden gehouden onder toezicht van de gouverneur van Curaçao, nadat de huidige regering de verkiezingen probeerde uit te stellen. Ik wens u een fijne voortzetting van deze paasavond. Goedenavond.